De spelers van Cambuur liepen ontspannen naar de Kreker in Venlo. Al te zwier wordt er net traind, want de thuiswedstrijd van Tongersje en VVV zit nog in de voeten. Het blauw 0-0 in Ljouwert, maar het wie een pittige wedstrijd. Zo moest Bob Schepers maar kramp van het veld. Hij interviewt weer een stuk fitter en frisser bij. Ja, het staat nu wel weer goed voor. Het kwam misschien ook wel een beetje door de zenuwen dat ik toch wat verkrampt was. Maar ik denk in de tijd dat ik heb gespeeld heb ik wel in ieder geval kunnen laten zien dat ik er stond, zeg maar. En zondag moeten we gewoon weer en ik ga gewoon spelen als het goed is. Martijn van der Laan ontbreekt op de training. Hij had een leersblessure en voor hem zit het seizoen erop. Melvin de Leeuw, die het toontje skorst wie is wel weg van de partij. Maar als hij ook in de basis zit, wil Alfons Arts nog net zitten. We hebben meerdere opties met Melvin. Je weet dat hij op meerdere posities inzetbaar is. Dus hoe we dat ingevullen zien we morgen wel. Na de 0-0 in Ljouwert is één ding duidelijk. De mat scoort wordt er toch één van beide ploegen. Oos volgt een verlenging en misschien wel strafskoppen. Ja, en ik denk dat hij aan onze kant gaat vallen. Ik denk dat er een hoop vertrouwen zit in de selectie. En wij hebben in dat opzicht minder te verliezen als zij. Maar we gaan voor de aanval, voor de overwinning. En we hopen gewoon met 3 punten terug te komen. Maar als het net slaagt, is het seizoen in één keer dien en is het voor een aantal spelers, als Ozan Turk, Marco Bizot, Leon Heesen en ook Bob Schepers haar laatste wedstrijd in het Cambuur-shirt. Nou, het spookte afgelopen donderdag wel een paar keer door mijn hoofd inderdaad. Dat het misschien ook wel mijn laatste thuiswedstrijd was. En het was toch wel een beetje een apart gevoel, ja. Maar het is een mooie tijd geweest in ieder geval. En ik hoop dat we er nog eentje aan vast kunnen plakken thuis. De motivatie is ontzettend hoog bij de jongens en de gretigheid om morgen VVV te gaan verslaan is ook aanwezig. Dus alle elementen voor een mooie middag zijn in Venlo.